Snuit, ik heb zo'n hekel aan klusjesmiddag. Maar ja, als het moet, dan moet het. Mam, mijn kamer was nog nooit zo spik en span. Goed gedaan, Bobo. Mag ik dan nu mijn spelcomputer? Nee. Dankjewel. Waarom niet? Nou, je zusje is nog steeds ziek. Ik heb zo druk. Wil jij alsjeblieft de tierentuin opruimen? Mam, maar dat zou Krabbel toch doen? Bobo, Krabbel is helemaal slapjes. Sorry, Bobo. Oké, dan. Snuffel, Snuit. Zoveel rommel. Hoi, hoi. Maar we zouden toch spelletjes gaan spelen? Ja, Tjerk, Krabbel is ziek. En nu moet ik helemaal alleen de tierenlantuin opruimen. Oh, nou, oké. Doei. Wacht eens even. Nu je hier toch bent, kun je me mooi helpen, hè, vriend? Oh, oké. Het is al goed. Was ik nou ook maar ziek? Snuffel, Snuit. Dat is het. Ik voel me alweer veel beter, mama. Ja, je hebt geen koorts meer. Nee, misschien kan ik Bobo gaan helpen met mijn klusje. Dat is heel erg lief van je, Krabbel. Oh. Ah. Gaat het, Bobo? Oh. Ik was zo druk bezig in de tuin met opruimen. En toen plots pijn. Ja, overal. Oh, je lijkt wel net zo ziek als Krabbel. Of nog erger. Ik moet nu terug. Tuin opruimen. Nee, daar komt niks van in. Als je ziek bent, dan moet je uitrusten. Ik zal de tuin wel alleen opruimen. Dan kan Bobo rustig uitzieken. Kun je mijn voetenkussen even opschudden? Dat kan je ook zelf. Nee, ik ben ziek. Bobo. Een lekker kopje kippensoep voor mijn zieke jongen. Dat ruikt lekker. Sorry, makker. Jij bent niet ziek. Wil je nog wat? Misschien van die lekkere koekjes die Krabbel ook had toen ze ziek was. Ja. Ik ga ze meteen bakken. Je liegt, Bobo. Nou en? Mama denkt dat ik ziek ben. Kom, haal liever nog een glaasje sap voor me. Oh. De tuin is echt superveel werk. Er komt maar geen einde aan. Hoe mag Bobo nog een glaasje sap, mevrouw? Heeft het alweer op? Tuurlijk, want mama denkt toch dat Bobo ziek is. Oeps. Sorry, mevrouw. Misschien moeten wij Bobo eens een lesje leren. Level 9, 365 punten. Hey Bobo, gaat het? Oei, je hoest ook nog eens. Ja. Hoest, hoofdpijn, heel veel zin in koekjes. Dat kan maar één ding betekenen. Je hebt de gevaarlijke opruimziekte. Huh? Maar maak je geen zorgen hoor, Bobo. Ik heb de dokter al gebeld. De dokter? Dat is helemaal niet nodig hoor. Ik voel me echt als stuk. Onzin. Jij hebt de gevaarlijke opruimziekte. En daarvoor heb jij een spuit nodig. Een spuit?
gewoon al die tijd gelogen. Jij wilde gewoon dat ik alles op ging ruimen, hè? En dat ik je slaafje zou spelen. Oeps. Ja, misschien had ik het wel een beetje verdiend dat ik in mijn eentje de tuin moest opruimen. Je kan maar beter niet liegen dat je ziek bent. Snuit van snuit. Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar wil het Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuit van snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 Bobo. Snuffelsnuit, zie ik er niet geweldig avontuurlijk uit? Ja, dit is nog van mijn overgrootvader geweest. Die was vroeger namelijk een soort van piloot. Vet cool! Het is niet zo vet cool. Maar niet getreurd, want ik heb vandaag grootse plannen. Is er wat, liefje? Ik moet van de juf een opstel schrijven over mijn familie. Oh, wat leuk. Over wie ga je schrijven? Over niemand. Wij zijn gewoon saai. Ik wil spannende verhalen schrijven. Oeh, nou, maar dan weet ik wel een spannend verhaal. Oh ja? Jouw overgrootvader, die wilde heel graag vliegen met zelfgemaakte vleugels. Echt? Hij heeft het ook verschillende malen geprobeerd. Oh, wauw, dat is vet cool. Is het hem gelukt? Nee, nooit. Hij is wel 10 keer in het ziekenhuis beland met een gebroken arm of been. Oei. Hoi, hoi, Bo. Bo? Hey. Ah, Bo! Ah. Wortel, wat sta jij daar nou te roepen? Nou, laat maar. Wat ben jij hier aan het uitspoken? Nou, dat zal ik je uitleggen, mijn allerbeste bange vriend. Ik maak vleugels. Waarom heb jij vleugels nodig? Ook dat zal ik je uitleggen, mijn allerbeste domme vriend. Om te vliegen, natuurlijk. Oh, en dan ben jij zeker vleerpopo. Ja, ja, lach jij maar. Maar mijn overgrootvader zou trots op mij geweest zijn. Op zijn vliegende achterkleinzoon. Je meent het dus echt? Mijn overgrootvader was... Nee, niet goed. Overgrootvader, die... Oh! Hé, hey, jonge dame. Kan het misschien een beetje zachter? Ik probeer namelijk na te denken en dat gaat zo moeilijk... wanneer jij hier zo luidruchtig staat te wezen. Ik schrijf een opstel over mijn familiebuurman. Ik weet niet zo goed hoe ik moet beginnen. Oh, maar dan heb ik wel een idee. Oh ja? Ja, schrijf maar op. Mijn familie bestaat uit een vervelende broer en een luidruchtig meisje. En dat ben ik. Dag. Wat een zuurpruim. Hou op met zeuren, Tjerk. Maar Bobo, daar komt alleen maar ellende van. Jij bent een watje en ik kom in de geschiedenisboeken. Bobo, weet jij misschien nog iets over onze overgrootvader? Ik wil iets over hem schrijven toen hij wou vliegen. Dan kun je beter over mij schrijven, want ik ga namelijk afmaken wat onze overgrootvader was begonnen. Waar heeft hij het over? Hij wil vliegen. Wat? Ik ga schommelen. Hoger en hoger. En als ik hoog genoeg ben, dan spring ik van de schommel. Ik spreid mijn vleugels uit en ik zal vliegen. Oh nee, wacht. Bobo, doe dat nou niet. Je hebt gelijk, Tjerk. Oh ja? Oh, gelukkig. De schommel is niet hoog genoeg. Ik spring van het balkon. Goed gezien, Tjerk. Kijk goed. Het wordt een historische dag. De dag dat Bobo in de voetsporen van zijn overgrootvader stapt. Stappen? Vallen zul je bedoelen? Ongelovige. Aanschouw Bobo, het vliegend konijn. Oh, hij is echt helemaal gek geworden. We moeten mama waarschuwen.
rustig. Zo erg zal het toch niet zijn? Hij wil vliegen. Ja, net als overgrootvader. Oh nee. Hij gaat van het balkon springen. Oh, dan breekt hij vast een arm of een been. Net als overgrootvader. Bobo. Ik vlieg. Bobo. Nee. Huh? Oh. Gaat het? Ja, maar ik denk dat vliegen toch meer iets is voor vogels. En ik weet ondertussen wat ik over mijn familie ga schrijven. Oh ja? Bobo, mijn domme broer met zijn domme ideeën. Gelukkig kreeg ik nog net op tijd het idee om op matrassen te springen. Maar van nu af aan blijf ik gewoon met beide benen op de grond. Snoei van snuit. Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar wil het Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel, snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 Bobo. Snuffel, snuit. Kijk eens wat ik geknutseld heb. Een echte metaaldetector. Goed, hè? Daar kan ik allemaal metalen voorwerpen mee vinden. En misschien wel een oude schat. Eens kijken of hij het doet. Ja, deze schaar is van metaal. Geweldig! Hij doet het! Wat ben ik goed! Snuffel, snuit! Hij doet het niet meer. Wat vind jij hiervan, Krabbel? Ik weet het niet. Mooi? Ja, mooi, hè? Hoi, hoi! Hi, Tjerk. Wat vind jij hiervan? Wat is dat? Een ontploft spiegelei? Nou, dat is kunst, hoor. En ik vind het heel erg mooi. Ik moet maar eens snel naar Bobo. Laat hem maar. Wij meisjes hebben tenminste wel een goede smaak. Hé, Krabbel? Hé, hey, wat ben je aan het maken? Ik knutsel een metaaldetector, dat zie je toch? Hiermee gaan we geweldige oude schatten terugvinden. Ja, als het werkt natuurlijk. Wat bedoel je daarmee? Nou, meestal als jij iets maakt, werkt het niet zo goed. Is dat zo? Ja. Ik durf te wedden om een zak met kauwgomballen dat deze metaaldetector perfect werkt. Oké dan. Ik verstop een schat en als jij hem niet kan vinden, kan ik lekker smikkelen en smullen. Ja, ja, ja. Maar als ik win, dan moet jij de hele knutselschuur opnieuw schilderen. Huh? Ja, dat moest ik nog doen van mijn moeder. Zo. Eens even kijken. Als ik hem dan zo aanzet en over dit stuk metaal haal, dan doet de detector... helemaal niks. Oh, wat is dat nou? Hij doet het nog steeds niet. Oh, rotting. Dat is een ramp. Straks raak ik al mijn kauwgomballen kwijt. Misschien moet ik het dan anders aanpakken. Oh, Krabbeltje. Bobo? Is er iets? Heb jij misschien zin in een halve zak met kauwgomballen? Wat deed je? Dan moet je me wel eerst helpen. Ik wist dat mijn zusje alles zou doen voor een halve zak kauwgomballen. En ik wou absoluut niet verliezen van Tjerk. Dus zij werd mijn geheime spion om de schat van Tjerk terug te vinden. Deze metalen voorwerpen moet jij terugvinden, oké? Snuffel, snuit. Je kan wel vast beginnen met schilderen, hoor. Blinddoek. Bobo, ik ben standby. Over.
Nou, dit wordt zo makkelijk. Hi, Krabbel. Wil je me even helpen met schilderijtjes ophangen? Klaar? Go! Links, links. Nog een beetje, nog een beetje naar links. Links, links, nog een beetje naar links. Ja! Rechts, rechts, nog meer naar rechts. Rechts, rechts, zo, dat is goed. Ja, hier ligt het. Hier ligt niets. Wat? Dat kan helemaal niet, want Krabbel heeft me geholpen met haar walkie-talkie. Hebben jullie vals gespeeld? Ja, ik heb Bobo geholpen. Want ik zou dan een halve zak kauwgomballen krijgen. Vals spelen is gemeen. Oh, ik vind het niet zo erg, mevrouw. Oh, nee? Nee, hoef ik tenminste niet de knutselschuur te schilderen. Inderdaad. En dat gaat nu 2 keer zo snel. Ja, Tjerk zat daar mooi te glunderen. Want als je een weddenschap verliest, dan moet je natuurlijk je afspraak nakomen. Zeker als je ook nog vals speelt. Snoei van snuit! Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar willen Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Snuffelsnuit, weten jullie wat ik nu ben? Nee? Oké, wacht even. Ja, nu weten jullie natuurlijk wel wat ik ben, hè? Nee, nog steeds niet. Oh, wacht even. Ja, dat klopt. Dit is mijn dokterskoffer. Ik ben dokter Bobo. Aangenaam kennis te maken. Bobo? Dokter Bobo. Aangenaam. Ah, ja, natuurlijk, dokter Bobo. Alles goed met u? Voelt u zich niet een beetje... ziekjes? Nee hoor, ik voel me prima. Ah, jammer. Au! Ah, toch een gewonde. Geen paniek, mevrouw. Ik zal u wel verzorgen. Nou... Het valt wel mee hoor, niks aan de hand. Ah, jammer. Hey, Krabbel. Hoi, Bobo. Wat zie jij er gek uit? Ik zie er niet gek uit. Ik ben dokter Bobo. Aangenaam. Aangenaam. Hey, Krabbel, heb jij geen zin om even van de schommel te vallen? Van de schommel vallen? Waarom? Nou, dan heb je pijn en dan kan ik je... verzorgen. Gekke Bobo. Nee, ik ga toch niet van de schommel vallen voor jou? Snuffelsnuit. Waar vind ik nou een slachtoffer? Wat sta jij daar te brullen, vervelend kereltje? Ah, buurman. Ben jij niet wat ziekjes? Inderdaad. Geweldig. Dan kan ik namelijk... ziekjes van luidruchtige buurjongetjes... zoals jij. Maar ik ben dokter Bobo. Ik zie alleen een verkleed kereltje. Nee, een vervelend verkleed kereltje. En hou nou maar je brutale mond. Want ik heb wel andere dingen te doen dan te kletsen met jou. Ik heb dringend een echt slachtoffer nodig. Hoi, hoi, Bobo. Tjerk. Je komt als geroepen. Is dat goed of is dat slecht nieuws? Zo, en dan hier nog eentje. Oh.
ik ben ziek. En ik heb overal pijn. Waar heb je pijn? Hier? Auw! Ja, dus. En hier? Auw! Daar dus ook. We moeten het tegen mama zeggen en de dokter bellen. Geen paniek. Dokter Bobo is er al. Maar weet jij dan wat je moet doen, Bobo? Natuurlijk. Alles wat we nodig hebben zit in mijn dokterskoffer. Ik zal Tjerk verzorgen in de slaapkamer. Oh, ik hoop maar dat Bobo weet wat hij doet. Ik heb wat meer spullen nodig. Ik probeer het met een schroevendraaier. Een schroevendraaier? Misschien lukt het beter met een zaag. Een zaag? Het echte werk dan maar. Oh. Een hamer? Wat gaat Bobo met Tjerk doen? Bobo, stop! Je mag Tjerk geen pijn doen met die hamer. Dat was ik ook niet van plan. Ik krijg mijn dokterskoffer niet open. Oh, dus daarom had je al het gereedschap nodig. Inderdaad, het is een verdraaid roestig koffertje. Ah, ik geef het op. Maar Tjerk dan? Ga jij hem niet meer helpen? Dan moeten we een echte dokter bellen. Wel, nee. Hij deed maar alsof. Ja, er is helemaal niets aan de hand. Dus ik heb me al die tijd zorgen gemaakt om niks. Inderdaad. Heeft Tjerk goed gedaan, hè? Ja, ik kan goed acteren, hè? Auw! Auw! Ja, mij zou je een maling nemen, hè? Wacht maar. Ja, toen zijn we maar gevlucht. Want anders waren er nog echte ongelukken gebeurd. Snuffel, snuit! Snuffelsnuit, weten jullie wie ik ben? Ik ben Willem Tell, de beste boogschutter die je ooit hebt gezien. Oh ja, oeps, ik heb nog geen boog. Opgeruimd, staat netjes. Hi, Krabbeltje. Krabbeltje, ik heb net opgeruimd. Oh, sorry, mam. Ik moet voor school een werkstukje maken. Oh. Gegroet, edele jonkvrouwen van het keukenland. Wat zie jij er grappig uit? Ik ben niet grappig. Ik ben Willem Tell, de beste boogschutter van het hele koninkrijk. Zonder boog. Dat is knap. Hoi, hoi. Hey, Tjerk. Is het nu al carnaval? Nee. Ik ben Willem Tell, de beste boogschutter ooit. En dit zijn mijn pijl en boog. Oh. Auw! Die pijlen zijn scherp. Ja, natuurlijk. Ik word zeker zo goed als Willem Tell. Weet je wat hij kon? Nee. Hij zette een appel op het hoofd van zijn zoon. En dan schiet hij hem eraf. Met een pijl. Wat? Maar dat is supergevaarlijk. Niet als je zo goed bent als ik. Dus je helpt me? Met wat? Met de appel op je hoofd te houden natuurlijk. En dan schiet ik hem eraf. Dat durf ik niet hoor. Dat is toch niet moeilijk? Je hoeft alleen te blijven staan. Maar wat nou als je mij raakt? Oké, dan. Ik zal nog wel een beetje oefenen, hè? Maar daarna schiet ik de appel van jouw hoofd. En? Wat vind je van mijn geknutselde oorwarmers? Niet zo goed dus. Wat is er? Je kijkt alsof je een spook hebt gezien. Veel erger. Ik heb Bobo gezien. En hij wil een appel op mijn hoofd zetten die er afschieten. Met een pijlenboog. Echt? Maar dat is supergevaarlijk. Vertel mij wat. Mijn mooie, lieve, knappe hoofdje. Met een pijl er doorheen.
dat wij samen Bobo wel op een andere gedachte kunnen brengen. Help je mee om Bobo in de maling te nemen? Mijn oorwarmers brengen me op een geweldig idee. Oké, Tjerk. Klaar voor de stunt. Zwijgen is toestemmen. 1, 2, 3. Oeps. Sorry, Tjerk. Dat ging niet helemaal zoals gepland. Klaar! Oh ja, ik zie het. Als je deze op je hoofd zet, dan lijkt het net alsof Bobo je geraakt heeft met die pijl. Dat is echt grappig. En als Bobo denkt dat jij een pijl door je hoofd hebt, dan hoef je nooit meer een appel op je hoofd te houden. Denk je echt? Ja. Oh, dat zou echt super zijn, Krabbeltje. Oké, poging nummer 10. 1, 2, 3. En dan ga jij nu onmiddellijk stoppen met dat vreselijk irritantige knal hier. Auw! Tjerk! Oh ja, ik voelde plotseling iets aan mijn hoofd. Weet jij misschien wat het is? Oh nee, de pijl! Mama! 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 Waarom schreeuw je zo? Ik wou boog schieten en ik wou een appel van Tjerk's hoofd schieten met een pijl. En nou zit de pijl in zijn hoofd en dat wou ik helemaal niet. En wat moet ik nou doen? Oeh, ik denk dat ze jou heel flink te pakken hebben genomen. Ja, sorry Bobo. Ik wilde echt niet jouw schietschijf spelen. Hoe kom je ook op het idee om je beste vriend met een pijl te beschieten? Sorry, mama. Sorry, Tjerk. Ik wilde gewoon zo graag de beste boogschutter van het koninkrijk zijn. Ik denk dat we met deze boog iets heel leuks kunnen knutselen. Boogschieten was een gevaarlijk idee. En dankzij Krabbel werd mijn boog het mooiste boogmannetje dat je ooit gezien hebt. Snuffel snuit. Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar willen Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 bobo. Bobo, bobo, bobo. Hey, Snuffelsnuit. In de naam der wet. Gegroet allemaal. Mijn naam is Bobo. Agent Bobo. En ik voel aan mijn oren dat het vandaag een hele leuke dag wordt. Maar mag ik dan straks 1 koekje proeven? Nee, Tjerk. Ik heb ze allemaal nodig voor het schoolfeest. Ja, sorry. Ik heb er niet aan gedacht om meer deeg te maken. Oké, dan. Gegroet, burgers. Agent Bobo tot uw dienst in de naam der wet. Agent Bobo? Ja, zeker. Ik zorg voor jullie veiligheid. Hé, zijn dat koekjes? Afblijven, anders hebben we niet genoeg. Mam, auw. Ik ben trouwens nog steeds agent Bobo, hoor. Nou, ga dat dan maar ergens anders doen, hè? Kom, Tjerk. Hier begrijpen ze duidelijk niets van orde en veiligheid. Aha, verkeerd geparkeerd. Een mooie boete. Echt? Ja, streng, maar rechtvaardig. En die struiken? Veel te hoog. Te hoog? Levensgevaarlijk. Als je niet ziet wat erachter ligt, kun je zomaar struikelen en dan val je op je snuffelsnuit. Boete! Wat is dat voor een kabaal hier, vervelende rotkereltjes? Correctie, buurman. Het is agent Bobo en zijn assistent. En jij, buurman, krijgt een boete. Een boete? Jazeker, schreeuwen en schelden in de openbare dierenlandtuin. Alsjeblieft. Kijk maar eens goed wat ik doe met jouw stomme boete. Maakt niet uit.
Ik heb er meer dan genoeg. Superlekker, mama. Dank je wel. En nu nog wat chocola om het af te maken. Ja. Halt! Jullie dachten nog even snel te kunnen vluchten, hè? Vluchten? Wij gaan chocola halen. Maar eerst heb ik wat voor jullie. Boetes. Kijk, fout parkeren. Te hoge struiken. Rommel op de kamers. Wat? Zoveel? Je mag ook later betalen, hoor. Jij krijgt van mij geen cent. Goed. Dan krijg jij nog een boete. Nou, overdrijf je niet een beetje? Moet ik jou soms ook een boete geven? Voor het in het openbaar twijfelen aan een agent in functie? Oh, kom, Krabbeltje. Wij hebben wel wat beters te doen. Zag je dat? Ze liepen zomaar weg. Zolang ik deze pet op heb, ben ik nog steeds agent Bobo. Nou, dat geld van die boetes zie je nooit meer. Misschien weet ik wel een betere manier om die boetes te innen. Koekjes! Maar is dat niet stelen? Ik ben toch agent Bobo. Best een lekker ideetje, dat agentje spelen. Mag ik er ook eentje proeven? Nee, natuurlijk niet. Jij bent toch geen agent? Je hebt geen pet op je hoofd. Eet jij nou alle koekjes op? Voor mijn schoolfeest. Ja. Oh, mam, dit is zo oneerlijk. Nee, dat komt door al jullie onbetaalde boetes. Want ik ben agent Bobo. Oh, nou. Maar dan ben ik vanaf nu... Commissaris Mama. Oh. En de boete voor het ongeoorloofd koekjes eten maal is... Oh, zoveel! Ik was eigenlijk toch al een beetje klaar met agentje spelen. Zullen we wat anders gaan doen, Tjerk? Oh, ho, ho, ho. Niet zo snel. Zo makkelijk kom jij er niet vanaf, mannetje. Ja, wat ik had gedaan, dat kon natuurlijk niet, hè. Daarom was commissaris Mama super streng. Ik moest en zou alle 25 koekjes van Krabbel opnieuw bakken. Anders moest ik een hoge boete betalen. Snuffel snuit! Snuffelsnuit, ik kreeg net een reuze leuk idee. Kijk eens. Nee, ik ga niet touwtjes springen. Ik ben de coolste rocker van de hele wereld. Yeah! Jij een rocker. Je kunt niet eens zingen. Ik zing in ieder geval beter dan jij. Oh ja? Oh ja, zeker. En om het te bewijzen, daag ik je uit. Hoezo? We houden een zangwedstrijd. Dan zul je zelf wel zien dat ik beter kan zingen dan jij. En wie gaat de winnaar dan kiezen? Hoi, hoi! Wat kijken jullie me nou aan? Jij wordt onze jury. Maar ik weet helemaal niets van zingen. Hoe kan ik dan zeggen wie van jullie de beste is? Ah, Tjerk, je kan het best wel. Ja, en dan moet ik iemand voor jullie kiezen. En dan wordt de andere vast weer boos op mij. Oeh, je komt echt alleen maar ruzie van. Het lukt je heus wel. Je kan al beginnen met te zeggen wat je hiervan vindt. Ga je nou opeens tennissen? Nee, dit wordt mijn gitaar. Ik ben Rocco, de rocker. Zie je nou wel dat ik niets van zingen af weet? Maar dan, Tjerk, heb ik een idee. La, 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 la. Bobo beter dan ik. Ik dacht het niet. Ik win beslist. Zeker met dit dansje erbij. La, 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 la.
Wat is dit nou weer voor herrie? Als er iets is dat ik nog vervelender vind aan kinderen, dan zijn het wel zingende kinderen. Jou laten winnen, hè? Maar dat is vals spelen. Je laat je beste vriend Rocco toch niet verliezen van krabbel, hè? Toch? Ik wil wel eerlijk blijven. Oh, maar ik reken er ook op dat je eerlijk bent. Oké, dan. En dat je eerlijk voor mij kiest. La, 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 la. Hey, Tjerk, jou zocht ik net. Oh ja? Waarom dan? Ik wilde je gewoon even vertellen dat ik denk dat jij een heel goede jury zal zijn voor onze zangwedstrijd. Echt? Ja, en dat jij de juiste keuze zult maken. Oh ja? Ja, en dat jij je beste vriendin niet laat verliezen van Bobo, hè? Ja, maar ik wil wel eerlijk blijven, hoor. Oeh, maar daar reken ik ook op, dat je eerlijk bent. Oh, oké, dan. En dat je eerlijk voor mij kiest. Hi, Tjer. Hoi, mevrouw. Is er iets? Ik wil geen jury meer zijn van een zangwedstrijd. Waarom niet? Nou, Bobo wil dat ik hem laat winnen met de zangwedstrijd. En Krabbel wil dat ik haar laat winnen. Oh, hier komt alleen maar ruzie van. Wat moet ik nou doen? Je moet gewoon eerlijk zijn, Tjerk. Daar was ik al bang voor. Krabbel en ik deden allebei ons nummer. Bobo en Tjerk. Ik was natuurlijk veel cooler. En buurman, die genoot op zijn manier. La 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 la. Ja. La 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 la. En toen was het afgelopen. Eindelijk rust. Kunnen die watten weer uit mijn oren? Zo, wie was nou de beste zanger? Ja, die Tjerk. Nou, ja? De winnaar is... Nou? Bobo! Yes, ik wist het! Maar ook Krabbel! Ja, ik wist het! Hoe kan dat nou? Ja, jullie waren allebei even goed. En daarom zijn jullie allebei de winnaars! Oké, gefeliciteerd Krabbel. Dank je. Jij was ook best goed, hoor, Rocco. Nou, ben ik blij dat dit achter de rug is. En zonder ruzie. En wat doen we nu? Nou, misschien kunnen jullie samen een duet zingen. Wat? Samen zingen? Oh, nee. En zo was het nog vet cool om samen met mijn zus te zingen. Alleen de buurman dacht er anders over. Snuffel snuit. Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar willen Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 bobo. Bobo, bobo, bobo. Snuffelsnuit, ik ben vandaag in een heldenbui. Ik ben jouw rot in de branding. En daarom ben ik... Brandweerman Bobo! Jouw redder in nood. Want dat is wat brandweermannen doen. Als echte helden anderen helpen. Wie zou ik vandaag allemaal kunnen redden? Hey, Krabbeltje. Ik ga naar de winkel. Saai. Verveel je je? Ja. Oh, maar dan heb ik wel wat leuks voor jou. Kijk eens, mijn oude knuffel. Misschien kunnen jullie samen spelen als ik weg ben. Oh, die is schattig. Hey, maar wel heel voorzichtig mee zijn, hè? Ja. Want het is mijn allerliefste knuffel. Ja, doe ik. Dus jij wilt echt brandweerman worden? Tuurlijk!
Deuren in buiken, slachtoffers redden, uit brandende gebouwen vol met rook, vlak voordat het instort. Oeps. Misschien kan je dat brandweerding maar beter opgeven. Ja, al dat inbeuken en die rook en dat water. Natuurlijk. Water, blussen, dat doen brandweermannen. Goed idee, Tjerk. Oh nee. Oh, mijn lieve knuffel, ik ben vandaag zo blij. Ja, mijn lieve knuffel, want jij bent bij mij. Kayla, kan dit misschien een beetje stiller daar? Ik ben vandaag aan het wandelen met mijn nieuwe knuffel. Wij zingen graag. Ik heb hier vandaag een barbecue. Oh? Misschien kan je die vreselijke knuffel vragen of jullie ergens anders kunnen gaan zingen. Oh! Die lui die denken alleen maar aan zichzelf. Zo, vanaf hier kunnen we de mensheid wel redden. Ik weet het niet, Bobo. Volgens mij is die thuis lang niet eens lang genoeg. En als er echt brand is, dan kunnen we toch veel beter de echte brandweer erbij halen. Onzin, Tjerk. Je hebt het niet helemaal goed begrepen. Ik ben brandweerman Bobo, redder in nood. Wat? Kijk! Brand! Hela, ik nootje! Buurman! Nou, dat is... Vervelende rotkinderen! Sorry, buurman. We zijn de nieuwe brandweer. En we zagen rook. Ja, natuurlijk zagen jullie rook. Jullie hebben mijn hele barbecue verpest. En een lekkere worstje. Maar het gevaarlijke vuur is nu wel uit, toch? Oh, wacht maar tot ik jullie te pakken krijg. Het is hier best gezellig, hè, Knuffeltje? Mama heeft gezegd dat ik heel goed voor jou moet zorgen. Dus misschien wil jij ook wel een kopje thee. Nee, Knuffeltje! Hou vol, niet loslaten, oké? Ik kom meteen terug. Misschien, hè? Misschien kan ik maar beter stoppen met brandweerman spelen. Echt? Ja, goed idee. Bedankt voor je steun, hè? Nou, dan speel je toch gewoon een andere keer voor held? Help! De knuffel van mama, hij is in levensgevaar. Bobo, dit is je kans. Geen nood, zusje. Ik ben brandweerman Bobo, jouw redder in nood. Ik wist wel dat ik in de wieg gelegd was om brandweerman te worden. En het leven van Knuffel stond op het spel. Maar een echte held laat zich nooit kennen en gaat het gevaar zomaar tegemoet. Want alleen dan... kan je levens redden. Snuffel snuit. Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar willen Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakje steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel snuit, ik ben eruit. Snuffelsnuit, wij zijn aan het tafeltennissen en dat is vet cool. Ben je er klaar voor, Bobo? Kom maar op, Krabbel, dan zal ik hem een flinke map geven. Mis! Ha, nee, raak! Hoi, hoi. Gaat het, Jack? Ach. Hey, sorry, hè. Het was maar een ongelukje. Maar ik heb het ook niet over dat balletje. Nee, ik heb gewoon een baaldag. Een baaldag? Oh. Doe anders even mee met tafeltennis. Ja, dan wordt het vast weer een jippiedag. Maar ik heb helemaal geen zin in tafeltennis. Wow, jij hebt echt een baaldag. Kunnen we je niet opvrolijken? Nee, laat maar. Doe maar gewoon alsof ik er niet ben. Net doen alsof je er niet bent? Snuffel, snuit. Ik ben eruit. Ik
weet precies hoe we van Tjerkse Baaldag weer een jippiedag kunnen maken. Oh ja? Hoe dan? Heb je hem niet gehoord? Doe maar net alsof ik er niet ben. Ja. Nou, dat bracht me op een idee. We doen net alsof we Tjerk niet zien staan. Alsof hij echt onzichtbaar is geworden. En wordt Tjerk daar echt weer vrolijk van? Nou, het klinkt mij wel leuk in de oren. Weet je het echt heel zeker? Volgens mij kunnen we veel beter... Natuurlijk weet ik het zeker. Tjerk! Tjerk! Doe nou maar gewoon mee. Wat is er? Tjerk, waar ben je nou? Ik zie je helemaal niet. Bobo, ik ben hier. Krabbel, zie jij Tjerk? Nee. Tjerk, waar ben je nou? Maar Krabbel, ik sta hier. Ik hoor Tjerk wel, maar ik zie hem helemaal niet. Jammer, want ik wou net een koekje met hem gaan eten in de keuken. Maar Bobo, kijk dan. Ik ben gewoon hier. En ik wil wel een koekje met jullie eten. Wacht! Weet je zeker dat je plannetje werkt, Bobo? Tjerk zag er nou niet bepaald vrolijk uit. Natuurlijk werkt het. We moeten gewoon nog even volhouden. Oh, wat waait het hier opeens, zeg. De deur gaat zomaar vanzelf open. Maar dat ben ik! Oh, Tjerk, ik schrik van je. Ik zie je helemaal niet. Hé, Krabbel? Ja, ik schrik ook. Wat jammer dat we Tjerk nou niet kunnen zien. Dan kan ik hem ook dit koekje niet aanbieden. Maar kijk dan toch! Ja, wat is er met jullie? Hoe Tjerk ook zijn best deed om op te vallen, we bleven doen alsof we hem niet zagen. Krabbel, ik denk hè, dat Tjerk echt onzichtbaar is geworden. Wat? Ja, dan moeten we maar weer naar buiten. Maar, onzichtbaar? Nee hè, nu is het echt een baaldag. Tjerk, wat sta jij daar raar te doen? Nou, kijk dan. Hè? Maar kunt u me zien aan mevrouw? Ja? Waarom vraag jij dat? Nou, hoeveel vingers steek ik op dan? Doe toch niet zo gek, Tjerk. 3 natuurlijk. Hè? Dus ik ben helemaal niet onzichtbaar. Nee. Wie heeft jou dat wijs gemaakt? Oeh, Bobo en Krabbel. Zouden we hem niet moeten vertellen dat hij niet echt onzichtbaar is? Nee joh, laten we nog een beetje lachen. Bobo! Bobo! Tjerk, wij kunnen jou echt niet zien hoor. Hier ben ik. Bobo, ik zie Tjerk echt niet. Goed zo, Krabbel. Ik bedoel dat ik hem echt niet zie. Huh? Hoe bedoel je? Ik ben hier. Oh, Tjerk. Oh nee, ik denk dat hij echt onzichtbaar is geworden. Zie je nou wel? Jij met je geweldige ideeën. Oh, Tjerk. Wat zat jij achter die struik? Ja, en ik praatte door een trechter die via de tuinslang daaruit kwam. Oh, dus je hebt ons beetgenomen. Ja, maar jullie hadden mij eerst beetgenomen, hè? Ja, maar ik wilde alleen maar dat jouw baaldag een jippiedag werd. Ja, maar dat was niet zo'n heel goed idee van je, Bobo. Oh, jawel hoor. Ja, ja, jullie beetnemen was namelijk hartstikke leuk. En mijn baaldag is al lang weer een jippiedag. Snuffel snuit. Leukste konijn, dat is Bobo. Waar willen Tjerk en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel, snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 bobo. Bobo, bobo, bobo. Oh.
hersenen van snuit. Ik was net aan het surfen. Vet cool wat je allemaal kunt vinden op het internet. Hoe je een goochelaar wordt bijvoorbeeld. Wauw, stel je voor, ik een goochelaar. Goochelaar Bobolino goochelt voor u een konijn uit zijn hoed. Of nee, nog beter, ik goochel iemand weg. Ja, dat is het. Even kijken wat ik allemaal nodig heb. Een kast. Een goochelaar. En een hele mooie assistente. Ik vind hier maar niks aan, Bobo. Krabbel, je zou een mooie assistente zijn. Geen zeurende. Maar ik wil helemaal geen assistentes zijn, Bobo. Het is Bobolino. En kruip nou maar gewoon in de kast. Het duurt maar heel even. Maar Bobo. Bobolino. Hop. Ziezo. Abracabobo. En simsalab... Mijn goochelstaf vergeten. Krabbel, wacht even. Ik haal mijn goochelstaf. Ik kom zo terug. Bobolino. Bobolino? Nou, mooie goochelaar is dat. Nu is die zelf verdwenen. Nou ja, maar net goed ook. Dan kan ik weer leuk gaan schrijven in mijn dagboek. Ik wist wel dat ik er nog eentje had liggen. Zo, dan kunnen we nu weer verder. Oké, daar gaat hij. Abracabobo en simsalabast. Ik wil dat je verdwijnt uit deze kast. Ziezo. Oh, snuffelsnuit, het is me echt gelukt. Hoi, hoi. Wat sta jij nou gek te dansen voor die kast, Bobo? Het is Bobolino, pannenkoek. Huh? Ja, ik ben een goochelaar. En ik heb zojuist Krabbel weggegoocheld uit deze kast. Wow, echt waar? Ja. Nou, maar dat wil ik eigenlijk ook wel eens zien. Ja, kan je niet nog iets wegtoveren? Iets heel groots. Jawel hoor. Dan moet ik alleen eerst even wat opzoeken. Ja, hier staat het. Kijk. Net als om mensen weg te goochelen, heb je om andere dingen weg te goochelen een speciale goochelkast nodig. Huh? Maar ik heb helemaal geen speciale goochelkast. Ik heb gewoon een kast uit de knutselschuur. Oh, maar wat wil dat dan zeggen, Bobolino? Dat wil zeggen dat ik zojuist Krabbel heb weggegoocheld zonder speciale goochelkast. En dat betekent dat ik echt kan toveren. Tovenaar Bobolino zal jou eens laten zien wat echt tover is. Kom op. Oké, let goed op, hè. Want ik tover zo meteen Krabbel weer terug in de kast. Abracabobo, simsalabast, kom weer terug in de kast. Maar waar is Krabbel dan? Kijk maar in de kast. Oh. Leeg? Hoe bedoel je? Oh. Vast de verkeerde spreuk gebruikt. Doe de deur maar weer dicht, Tjerk. Abracabobo, simsalabijn, terug in de kast moet je weer zijn. Oh nee, Bobolino. Krabbel is nog steeds niet terug. Oh, maar dat betekent dat ik Krabbel voorgoed heb weggetoverd. Oh nee. Mama! Oh. Mama. Krip. Krop. Wat is er met je aan de hand, Bobo? Bobo is Bobolino geworden, een tovenaar. En nu heeft hij Krabbel... weggetoverd. Ja, en dan weet ik niet meer hoe ik haar terug moet toveren. Oh, mama, mijn arme zusje. Ik hou zoveel van haar. Ik zal haar zo missen. Wat bedoel je nou, Bobo? Dat ik je zo zal missen, omdat ik niet meer weet hoe ik je terug moet toveren, Krabbel. Ha! Krabbel! Maar ik had jou toch
weggetoverd? Nee, helemaal niet. Ik was het wachten gewoon zo zat dat ik uit de kast ben gestapt om in mijn dagboek te schrijven. Ja, ik heb geschreven dat jij de slechtste goochelaar bent die ik ken. Wat? Ja, maar je bent wel een hele lieve broer. Ach, wat schattig. Maar wacht eens even. Als Krabbel niet in de kast zat, kon ik haar ook niet wegtoveren. En dat betekent dat ik het nog eens kan proberen. Tjerk? Oh, nee. Snuffel snuit. Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar willen Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 bobo. Bobo, bobo, bobo. Wat leuk! Hé, hey, Snuffelsnuit. Ik heb net een vet cool spelletje bedacht. Napraten. Kennen jullie dat niet? Nee? Nou, let dan maar eens op. Hallo, Bobo. Hallo, Bobo. Hallo, mam, zou je bedoelen. Hallo, mam, zul je bedoelen. Zeg, waar heb jij last van? Zeg, waar heb jij last van? Met mij gaat het prima, hoor. Met mij gaat het prima, hoor. Ik weet het al. Ik weet het al. Jij praat mij na. Jij praat mij na. Nou, ga elders die gekkigheid uithalen. Nou, ga elders die gekkigheid uithalen. Goed, dan ga ik zelf wel ergens anders heen. Goed, dan ga ik zelf wel ergens anders heen. Vet cool, dat napraten. Hey, speel je mee? Hey, speel je mee? Oké, wat speel je dan? Oké, wat speel je dan? Oh, nou, ik was aan het hinkelen. Oh, nou, ik was aan het hinkelen. Oh, jij praat me al de hele tijd na, hè? Oh, jij praat me al de hele tijd na, hè? Bobo! Bobo! Ik vind het niet leuk meer! Ik vind het niet leuk meer! Oeh! Dit is echt super vet cool. Hallo. Hoi. Oh. Wat is Bobo vervelend, zeg. Heeft hij jou ook nagepraat? Hoe weet jij dat? Wij waren ook al het slachtoffer. Ja, van Bobo het vervelende napratende konijn. Ik krijg er echt de kromme konijnentandjes van. Nou, het waait vanzelf wel weer over. Ik ga er vandoor. Ik ga naar de kapper in Wortelberg. Tot later. Het waait wel weer over. Bobo kennende gaat hij ons nog heel lang napraten. We moeten er gewoon iets tegen doen. Ik weet al hoe. Die Jerk, je had zijn gezicht moeten zien toen ik hem napraatte. Wat sta jij daar nou weer vervelend te wezen, rotkereltje? De buurman. Zou ik? Nou, waarom antwoord je niet als ik jou een vraag stel? Nou, waarom antwoord je niet als ik je een vraag stel? Wat? Jij hebt mij helemaal geen vraag gesteld. Wat? Je hebt mij helemaal geen vraag gesteld. Ja, natuurlijk wel. Ben je doof, misschien? Ja, maar natuurlijk wel. Ben je doof, misschien? Hoe? Durf jij zo tegen mij te praten, jij vervelend rotkereltje? Hoe durf je zo tegen mij te praten, jij vervelend rotkereltje? Wat zeg je? Kom hier dan zo. Ja, wat was de buurman boos, zeg. Maar het was wel erg grappig. Vervelend rotkereltje. Tjerk, waarom zeg je nou niks? Ah, doe Tjerk, zeg nou wat. En zo is het niet leuk, hoor. Nou, dan ga ik wel naar Krabbel.
Bobo is stom. Bobo is stom. Stom. Oh, je zei zelf dat Bobo stom is. Je zei zelf dat Bobo... stom is. Oh, luister, Tjerk. Bobo is een vreselijke broer. Luister, Tjerk. Bobo is een... vreselijke broer. Bobo stinkt! Ik stink niet en ik ben klaar met napraten. Hallo, Bobo. Dag, mam. Nou, zie je wel, waait vanzelf weer over. Ja, vanzelf. Tja, ik had mijn lesje wel geleerd. Napraten is toch niet zo leuk als ik dacht. Snuffel snuit!